Friesland is bekend om zijn prachtige landschap. Van het Margebier tot de Klaai, van de Wouden tot de Grijthoeken. Maar hoe binnen die verschillende landschappen ontstaan? En wat is de invloed van de meeskrop? Zicht op Friesland zie ik het naar de sporen in het landschap om het verhaal te vertellen van zijn ontstaan. Zicht op Friesland is joerd in de Grijthoeken. En als iemand mij vraagt wat is nou typisch Fries landschap, dan denk ik altijd aan deze streek. We zien prachtige vierzichten, hier en daar onder Brutsen, toch een Lietsdwarpje. En daar steekt dan weer een tjerkentoerbop uit. En ik kan mij vertellen, als het heel helder waar is, dan kun je vanaf dit punt wel 20 tjerkentoren tellen. Vroeger stiet een groot padje onder water, want het is ook het gebied van de oude Middelzee. Een zee die door de tijd heen helemaal voldoende is. De Middelzee leidt tussen Bolzert en Snits en roept van daaruit naar het noorden, naar wat nou het beeld is. Om het hier 1100 heen begint de Middelzee dicht te slibben. 200 jaar later is er heel dal voort. Grote stukken land stien dan liekwols winterdijs onder water. De bewoners doen iets om de Middelzee diekenoorlijn. De bekendste is de Slachterdiek, die het van Raad naar Sijsbierem rint. Bewoners polderen het gebied in. De Zwette vormt erbij de grens. De Zwette wordt nooit gebruikt als afwetteringskanaal van het gebied, maar ontwikkelt hem stadig gewoon als handelsroute van Ljout naar Snits. Om droege voeten te houden bouwen de bewoners van de Grijthoeken zo'n 500 terpen. Deze onlijne hichtes markeren het landschap. Rond 1900 worden alle terpen afgegroeven en wordt de vruchtbare groen onder de eerme zoongebieden verkocht. De Slachterdiek beschermen de meesten jaartijd in het opkomend water van de Middelzee. Maar we kennen hem nou vooral van de Slachtermarathon. En ik kan de laatste keer mij rond en ik kan je vertellen, doe heb ik net volle van om jou en mij gekregen. Want het lucht die onderwijst bij mij wel 10 keer uit. Het is mij bijgelijks helemaal net opvallen waarom het de dik op grondplakken zo griezelig kronkelt en op orenplakken weer rucht en slucht is. Het antwoord erop is te vinden bij Daan de Hoop, want hij weet een hele soort over de Slachterdiek te vertellen. Hoe kan het nou dat de Slachterdiek op grondplakken heel bot kronkelt en op grondplakken heel rucht en slucht is? Dat is komen, dat is voorouders hem online het op zoankappen. Die wie een oerblind na de verspieling dat het alle voortspeeld werd. Die kant heen we de Middelzee, die kant heen wonen de mensen graag bewenning blijven, want we hebben de terpen al gelezen en die wonen toch veilig ze staren gewoon, veilig van die Middelzeeweien. En zodoende hebben ze die Slachterdiek online. Oh, dus lijnen al die zoonkappen in het landschap. In het landschap. En van zoonkap naar zoonkap hebben ze dat online. Hebben ze de diek online? Ja. Oké. En op grondplakken krijg je dat een kronkelend idee. Ja. En op grondplakken biedt een heel ruchtstek van hier naar de andere zoonkap. En ik weet net als toch zulke zoonkappen wel eens jongen hebben, maar als het vaste in de Waterdzee, dan komt ze wat zien. Dan is het heel duidelijk zien hoe het ontstaan bent. Zoonbank? Zoonbank. Oké. En de ene zoonbank is leeg, de andere zoonbank is hegen. En wis. Dus zo moet ik de Slachterdiek ontstaan wezen. Maar hebben we voorouders die achter die Slachterdiek wennen, hè? Doet die Slachterdiek één keer online weer? Had die altijd een droege voor een houden of hadden ze nog wel eens last van het water uit de Middelzee? Ja, maar er zijn hier en daar terugbraken geweest en onder ozen, onder bozen. Dat kun je heel duidelijk in het veld zien. Maar dat zullen we orenplakken niet best hebben. Dat zal zo wezen. Zijn we in de boze tuin? Ja. Heel interessant. Ja, dat wel. En dat is boze. Ja.
Krekboetenbozem had dus een terugbraak van de Slachterdiek geweest. Ja. Wanneer wie je dat? Dat moet omstreeks 1300 west hebben. In die tijd? Ja. En dan zullen wij ons rechter gewoon. Zullen we daar, die heeft een veld en dat wie het Zwettegebied. Oké. En de Middelzee? En de Middelzee. Ja. En die moet hier terug in gespeeld worden. Ja. En daar hebben we dit landschap is daar terug ontstaan. En dat kan je heel duidelijk zien. Ja. Daar is geen, ja, daar staan hier en daar nog eens een plaats. Maar dwarpjes en Sabenden, die ben alle hier voortspeeld. En dat jouwt ook een naam aan die plaats die we daar in de 40 jaar het zongen. En dat jouwt aan dat het klei praktisch alle keer verspield is, voortspeeld bent. Maar dat wie een kolkende zee? Dat weer een kolkende zee. Dat moet dus West hebben. Dat moet een hele kolkende zee zijn. Dit alles hier verdreun heeft. En dat de meest gevlechten binnen naar Wilwert, Britswert, want die plakken ben bestemmelijk. Al die terkens in de omkrieten, daar ben ze naar vlucht. Daar ben hele vlechten. En de meesten ben hier even bij West. De Slachterdiek hing het omenkoord van verhalen. Verhalen uit oerlevering. Deze steenbijgelijks is de Bittlerstien. Jertiets strunden bittlers, bedelaars, oer de Slachterdiek van pleats naar pleats om aan eten te komen en om kleden. En soms tijden liet een bittler het leven, wat er hier deed op een Slachterdiek vond. En het verhaal wil nou dat bij deze bitlerstien gewoon bittlers haar een laatste reisplak vonden naar hier begroeven lezen. Ja, er staat 1700 zoon op deze stien, dus hij is exact 300 jaar oud. Leidt krekboeten kubaat. Maar je moet er wel goed om denken als je hier oer de Slachterdiek heen rieden, want je riet hem samen voorbij. Een stuk verder, op een Slachterbrege, moet ik Jelle de Boer. Jelle is verslingeren onder de Grijthoeken en weet door haast elk bijzonder plakje in de streek wel wat te vertellen. Het zit hem nog altijd dwars dat de Grijthoeken en Peer-Rievelien net nationaal landschap worden is. Waarom zit jou dat zo dwars? Nou, dit is typisch Friesland, deze hoeken. Een prachtige ierten gebied, maar die dwarpjes, de Torkers, die mooie lietse dwarpjes, die mooie plaatsen. De ouderwetse graaiden, zeg maar zeggen. De graaidenvoer die er natuurlijk ook bij. Maar het landschap op zich is weer dat het meer als wurg om een nationaal landschap te worden. Mij Jelle ren ik verder de Grijthoek in. We komen uit bij Jesterij, bij de Aalgroeven Terp Swiers. De terpen waren begin 1900 Aalgroeven om te vruchtbare groen een soort jild op smiert. Wat voor terp stie je nou, Jertiet? Dit weer de terp Swiers. Swiers? Swiers, ja. En die is ook helemaal Aalgroeven? Ja, die is helemaal Aalgroeven, ja. In de jaren 26, 30. 1926, 1930, in die jaren. Maar dat had dan een vrij grote terpbest nevens mij, want... Ja, dat is een fjouwer, een heel 4 hectare. Deze plassen nou. Ja. Dus hij had hier een periode wennen en in 1926, toen wende hier op deze plaats, dat weer een oorplaats, want die was weer een grotere plaats. En in die tijd was hier een skipper aan de gang om die terp uit te graven. Dat hier maar een skipper, een piepegaaltje en dan hier een skip erin opveert lezen. En dan ging ze naar de bal de trekveert daar. En dan was het vervoerd naar Eermeveengroen. Als groenverbetering, een soort kunstmest, een soort roegedong. En dat was goede groen. En dan weer in een periode wie die hele terp voert. En die terpgroen die gang naar de veengebieden, werd het verkocht of werd het schonken? Nee, dit was goed verkocht. Het was een beste handel in die jaren. Er was goed geld om te verzinnen, want het was hele beste groen. En toen hadden ze nog geen kunstmest. De Plossen is nou een natuurgebied en loekt een soort vogels. Een Peer-Rievelien is daarom deze vogelhut bouwd. Wij hebben hier aan de gang geweest met die hut en toen kwam ik nog wat groente vast in, een stuk terp. Als je dit hebt bewaren, het is vrij groene kleigroen, maar dus er zit een soort fosfaten in. Fosfaat? Ja, fosfaat. Vandaar die groene glons erin. Ja.
En dit wie dus heel vruchtbaar. Dit wie vruchtbare groen. Dat liep het nou net samen, dat het nou zo droeg is. Ja, maar... dat is vruchtbare groen. Klaaigroen is uiteindelijk wel aardig vruchtbaar. En terpen, omdat het vroeger opgebouwd was uit afval en dong, strie, maar ik stront en zo, daar waren die terpen van opgebouwd. Dus dat weer een soort bemesting. Weide, een dorp krekt boet oud, hier zeker 5 terpen. Ze binnen alle keer voor het grootste pad of heel doof doen. Jaap Scheffer had voor de provincie al die aangroeven terpen in beeld gebracht. Weide zullen we hier lezen. Je ziet wel een hele grote cluster aan kleurtjes en streepjes. Ja, het is hier met verschillende terpen bij elkaar. En elke kleur die jouwt even aan wat voor gebied dat is. We staan hier op een Hegediek, op een grens van de Middelzee en Ouderloon, net maar zeggen. En de terp van Walta die rent onder deze dik door, naar dit plak daar. En daar is die vroeger Dekema staten en de jonkers die Hania staten. We zitten nu op het dwarfsterp, althans wat vroeger het dwarfsterp weer. Hij is al geroepen, dat kennen we wel zien. Ja, dit weer het centrum van het dorp, hieromheen en erop zit dus de Ierenbewenning. Het enige wat overblijft, dat is bij het kerkje staat, op het hoogste plak. En ja, dat is net aangeroven en daarom zien we nog wat restanten van terpen. Bij een plaats op staat, dat bleef meestal wel aardig hoog. Maar eromheen is alles aangeroven. Alleen van de commerciële terpengravingen. Daar komen we ongeveer niet. Verkochte groen. Verkochte groen, ja. Op de verdoende terpen, de verkochte groen, mij net bouwd worden. Vanwege de archeologische schatten. Dat geldt bij Gliksik van dit plak krijgt achter de kerken van Weide. Om nijbouwplan goed in te passen, had Landschapsbeheer Friesland het project Dwarpen in het Grien. Jan-Pieter Boer is actief in de Grijthoeken en bezocht de saneemde Witte Skimmel. Wat kiest er nou aan doen in het kader van Dwarpen in het Grien? Als je de plan maakt, je moet al heel bot rekening houden met de greenstructuur en de gegevens die je vinden kennen. Je had vroeger ook een statenwest, weet ik. En dat wie al heel mooi was als je dat oude gegeven oppakt hier om iets met de nijbouw te doen. Je kent zien van hoe had hij vroeger die statenwest. En ben daar nog bepaalde oude laanstructuren die je weer ombrengen kunnen. En kun je daar iets met die wiek als een soort gegeven mee doen. En zodat dat oude statenterrein eigenlijk weer wat omkomt in een wiek. En dan krijg je ook weer wat oors als alle oren nijbouwwieken bij Oorendwarpen. Want elk dorp had wel iets herkenbaars. En dat is eigenlijk dat stukje identiteit waar wij altijd naar op zoek binnen. Ek in Weidem rint een project. Zij is Jonker de Nijbouwwiek een oude leene in ere hersteld. Hoe ben je hem op het idee gekomen voor deze leene? Nou, dat kwam eigenlijk door Jan-Pieter heen. Het was een project bij hem Dwarpen in Grien. En daar zit ik eerst helemaal niet bij. En op een gegeven moment ben er wat bij hem moeder en zijn wat vrijwilligers nodig. En toen hebben ze mij benaderd van was het mooi doen. Ja, ik zei dat kan niet, want het stiert natuurlijk wel hartstikke mooi. Is een bijkomend voordeel dan ook dat je de nijbouwwiek weer een beetje aan het zicht onttrekken en wat meer bij het dorp herletten? Nou, het zicht onttrekken wil ik net zeggen, maar het is wel een oud element als die leene, die kun je wel oppakken om weer wat die greenstructuur, om daar wat mee te doen in het dorp. En dat dit nu langs de randen is van het dorp, dan krijg je wel weer een hele mooie inpassing inderdaad van die nieuwe bebouwing. Maar een oud element erbij, zodat het eigenlijk logischer lijkt. Hoe heet het Grijdenvogelgebied? Dit is Kreens. Oké. En hier is altijd nog de invloed van de Middelzee te vernemen. Ja, dit is dus een slinker. Een uitrenner vanuit de Middelzee, dat houdt hier ongeveer op. En daar kan je nog altijd onder plantengroei zien dat er nog zo wat water uit de groenwaai staat is een beetje omheen komt. Oké.
Hier hebben we dus het goudknopje. Ja? En dat is een plant die hier dus eigenlijk in komen is. En die is toen plotseling in heel Friesland op plakken gekomen wat echt zoute kwel is. En ja, dat zit hier dus ook, dat wisten we wel. Dus dit is eigenlijk een soort wetterplantje? Ja, dit is echt weer een soort wetter. Je hebt zout nodig. Het hoeft maar een beetje te wezen, maar hij kwam alleen nog, tot hij van achter hierheen kwam alleen maar voor aan de kust in Noord-Friesland en Noord-Jeens. Ja. En toen in één keer zomaar de voet mij gang werden. Maar in één keer kwam er volle meerplakken voor. Ik kan me wel eens vertellen dat als je zo'n plantje prillen, dat die echt zout prilt. Nou, dat zou best kennen, maar dat heb ik nog nooit proberen. Nee? Dat pril maar. Ja, ik pril het niet. Nee? Dan heb je ook wat met jouw smaak, denk ik. Want ik pril echt duidelijk zout. Ja? Ja. Nou, op de achtergrond zit het zo wat. En ben je ook nog beesten die op die soorten kwellen aankomen? Of? Ja, met name de visdiefjes die vinden dat mooi heen, dit soort hoeken. Ja, er wordt keel door de soort invloed en daar houden ze toch van, dit soort plakken wetter, mooi soorten stikken eromheen. Bij het dichtslipping van de Middelzee ontstaat er nijloon. Eerst nog zompig, maar zodra de bewoners de koonsjuggen dieken te lezen, kan het loon inpolderen worden. Dat nijloon moet eerder op aanwetering kennen en dat wordt de zwetten, die het van Ljout naar Snits rint. Marten de Boer is van beroep sociaal geograaf. Hij had hem verdiepen in de ontstaansgeschiedenis van de zwetten en de inpoldering van het land eromheen. Bij een kaart uit de 13e eeuw neemt Ruus mij de zwetten op. De zwet is zelf online als een systeem van slitsjes om de aanwetering mogelijk te maken naar Dokkum. En tegelijkertijd de nijland beter in cultuur te brengen. Nou, dat is dus een enorm werk. Dus dat komt alleen maar mij akkoord van. Dus het hele dorp werkt er om mij. En dan verzinnen de meesten kijken een jelp mee? Nee, het wie meer de vergoeding wie dus het nijland. Dat mochten de broeken. De zwette is eerst gewoon een slitsje geweest. Als zwette, de eerste zwette, wie misschien maar een paar meter breed. En pas in de 17e eeuw en in de 18e eeuw is er een trekpaard bij Lanslijn. En in de 18e eeuw is er echt heel erg meer verbreden. En werd van een eigen trek wij pensioen. Om dus toen wel voldaan te kunnen aan het schipverkeer van toen. Hij is vooral online als aanwettering van dit gebied. Aanwetteren, ja. Ja. Vanuit de Zwette, die leidt daar, en de Hegediek, dat is hier zo'n 2 kilometer verderop, waar die boerenpleetsen lezen, is een heel stuk loon inpolderen. En in dat polderlandschap lezen alle jaar heerdieken. En die heerdieken hadden vroeger een speciale functie. Ik ben hier nu aan het eind van een van die heerdieken en daar zit het Mandgemerhuske. Daar wie vroeger een oerzet oer de Zwette. Aan de eind van deze heerdiek wen je Lodewijk en Boukje de Vries. Ze werd een soort oer de skiertnis van haar wenplak. Die heerdiek, waar werd die nou verbroegd? Nou, om Semmerdijs, om het heer in te hebben. Nou, dat weer inpolderen, of net inpolderen, maar dat weer, ja, die Middelzee wie dichtslibbers is, maar dus dat land dat stroepte er dan nog geregeld onder. Ja. En dus dat weer eigenlijk alleen maar geschikt voor heel lang. Dus Semmerdijs in de droge tijd. Ja, dan kon de gas groeien en dan kon de boeren daar mooi het heer waaien, zeg maar. Dus dit ben hier alweer heer dieken, hè. Dit is de Mandgemer. Dit is de Mandgemer heerdiek. We hebben een volle meer. Jorveter heerdiek en de Weidemer heerdiek. Nou,
Maar die heerdieken die waren dus broekt om het heer van het land aan te vieren. Ja. Simmerdijs. Ja. En ik gewoon van de meesten die dan oor de Middelzee sterker worden, zeg maar, die broeken die heer waren, die ken ik zeg maar. En dan waren ze hier maar een pont of een bootje waren ze hier naar de andere kant zetten. Ja. Nou ja, dat scheelde mooi aan. Reizigen vanzelf, no? Onder een van de zwetten en eindelijk van de Slachterdiek leidt Jongewaarstaten. Van de staten zelfs is net volle meer roer, alleen nog de poorten met zijn douwehokjes. Het bos eromheen is vrij toegankelijk, maar strierrinnen en de sfeer op die inwerkje litten. Dit wie de tweede aflevering van Zicht op Friesland. Oren wieken dan steken we de Waardzee oer. Onder oren om de leegte van de Noordsvader te ervaren. Tot dan.